Goeiemoggel. Goeiemoggel. Maar wat was die reclame ook alweer? Van de posterijen, dacht ik. Iets met de post, het rochelijk wiel. Dag 2 van mijn koninklijk bezoek. En wat doen we? We lezen voor en we lezen na. En we lezen na. We lezen voor en we lezen na. Omi is op bezoek. Ik wilde dus deze ketting omdoen en zeggen dat dit de nieuwe trend is van zomer 2014. Maar ik krijg hem niet eens over mijn hoofd heen. Vind je het prachtig, man? Vind je het leuk zo? Heel hippie, hè? Heel hippie, ja, inderdaad. Heel hippie. Ja. 60s, 70s? 60s, 70s. En altijd handig een spintje. Altijd handig een spintje. Ik begin in mijn mond. Op iets te sabbelen. Weet je wel, als je niet zoveel gaat snoepen, dan kan je een speetje in je mond doen. Ja, dat is altijd handig. Random nieuws ding van de dag. Of van gisteren, ik weet niet meer wanneer het was. Oké, even kort hè. Het was dus een meisje in Amerika. Die heeft kanker. Ze is 9 ongeveer. En wat veel mensen vaak doen is als vriendin, vriend, iemand waarvan je houdt kanker heeft en die heeft dan chemotherapie. Dan gaan ze vaak ook hun haar afscheren. Zodat je een beetje mee kan leven. Dat die persoon niet de enige is. En hartstikke lief. Nou, wat doet dat meisje? De vriendin van dat meisje. Ook 9 jaar. Heeft ook haar de hoofd geschoren, helemaal kaal. En dan is ze geschorst van school. Omdat dat tegen de regels zijn van de school. Serieus. En het schijnt nu wel dat ze terugdraaien en zo. Maar waarom moet dat kind daar dan eerst doorheen? Ga er dan eerst even over praten. Hé, dat mag eigenlijk niet. Maar goed, het is voor een apart geval. Toch? Moet een kind... Nou ja, ik vind het zo vreemd. Dus dit was even een random nieuwsdingetje van de dag. Het is bezoekdag. Vanochtend was mijn moeder. En nou is meneer er. Hey. En de kleine loopt hier rond. Ik kreeg net een rugmassage. Hoe noem je dat? Jeugdarbeid? Kinderarbeid. Kinderarbeid. Lekker massage. Kinderslaaf, maar ik heb echt niks betaald. Dus. Nee, precies. Het leek echt alsof je zong. Zing, zing, nachtegaal. En nou jij? Zing, zing, wat ik ben raar. Je maakt gewoon je eigen remix van, hè? Ja! Vind ik zo vreemd. Er staat er 1 weergave en 6 likes. Dat ik denk van, er zullen wel meer mensen toch deze video hebben gezien, maar dat wordt dan nog niet goed geteld. Want wat ik wel weet is dat vaak als je meer dan 300 views in 1 keer hebt, zeg maar heel snel, dan blijft hij hangen op 300. Maar dit is wel een beetje vreemd. Oké, ik ga mijn nagels lakken, maar ik weet nog niet met welke kleur, maar het wordt een van deze knalkleuren. Het valt wel mee hoe het er nu uitziet, in dit gele licht en zo. Het is een beetje donker hier. Maar het zijn echt wel knalkleuren. Welke denk jij dat ik ga kiezen? Zet hem even op pauze. En zet het in de comment eronder. En dan zie je straks dus... Ik weet het zelf nog niet. Let me know. En het is... blauw geworden. Had je niet verwacht, hè? I tricked you. Admit it. I tricked you. Nee? Nee? Oké. Love it. Super blue. Oké, het is de bedtijd. Dus ik zie jou morgen weer. Tenminste, het lijkt me gezellig als je er morgen weer bent. Ik ben er sowieso. Het lijkt me leuk als je er ook bent. Slaap lekker. Tot morgen.